Hi allemaal, ik ben Jelena en ik ben er weer met een gloednieuwe aflevering van Q-Time. En ik vertel jullie iedere keer weer dat je met je Q-Time zoveel verschillende dingen kan doen. Dus waarom niet een bloemlezing maken van poëzie en katibo? Nou, dat kan. En vandaag is meneer Romeo Grot bij ons in de studio. En hij gaat ons daar alles over vertellen. What we need is a little Q-Time. Hi meneer Grot. Goeiedag. Hi. Dankjewel dat ik in je programma mocht zijn. Mm-hmm. Zeker. En ik wil zeker vandaag iets over vertellen over katibo en poëzie. Ja. Nou, daar ben ik heel blij om. Mm-hmm. Gelukkig wilt u ons heel wat vertellen erover. Tuurlijk. Het zou zo erg zijn als u niets wilde vertellen erover. Nee, het is zijn dingen. Je moet weten dat er een tijd was. Hè? Dat het was niet. Het was not done om over te praten over slavernij, katibo. Want het was zo lang geleden. Maar dichters zijn daarin niet meegegaan. Nee, maar wacht even voor u doorgaat. Want ik denk dat het belangrijk is, want u gaat me direct meenemen in het verhaal. Maar ik denk dat het belangrijk is om even te vertellen wie Romeo Grot eigenlijk is. Prima. Ja, wie ben ik? Ja. Wel, ik ben vader van 3 kinderen. Of 5 kinderen totaal, mm-hmm. met mijn pleegkinderen en zo bij. Mm-hmm. En ik heb 6 kleinkinderen. En vanaf mijn 14e schrijf ik gedichten. Mm-hmm. En het begon met gedichten schrijven, gedichten werden verhalen. En verhalen werden boeken. En dat is voor mij altijd een belangrijke hobby geweest. En ik zeg dus niet beroep, omdat je eerder in Suriname niet echt kon leven van schrijven. Dus ik heb een vak geleerd. Ik ben pedagoog en ik heb heel veel met kinderen gewerkt altijd. En ik heb in het onderwijs gezeten. Mm-hmm. De laatste 20 jaren als docent geschiedenis en docent maatschappijleer. Mm-hmm. En daarnaast, ik heb ooit eens een keuze gemaakt om te schrijven in San Antonio. Dat is nu ook al, die keuze maakte ik noem het een taalpolitieke keuze, die ik maakte rond 1981. Mm-hmm. En sindsdien heb ik gezegd van oké, ik ga voornamelijk in het San Antonio schrijven. Dat is mijn achtergrond. Oké. Okay. U begon met schrijven, of nee, mm-hmm. u zei vanaf uw 14e begon u met schrijven. Hoe? Ja. Als 14-jarige jongen, van alle dingen die je kan doen, zei van nee, ik wil schrijven. Hoe was dat en hoe werd dat ontvangen door je omgeving? Ik moet zeggen dat ik heb gezeten op de Lewinschool, mm-hmm. hier in Suriname. Je moet je voorstellen, ik kwam op de Lewinschool in 1969, geloof ik. Ik was een jongen die stotterde. Dus ik was een vrij verlegen ook hoor, in de omgang. Maar in de pauzes maakte ik op het bord tekeningen. En die tekeningen werden gedichten. En het was een juffrouw opgevallen. Dus zij bracht mij toen, als 14-jarige, of 14-jarige denk ik, in contact met Dobro. En Dobro heeft mijn gedichten gelezen toen. Hij zei van ja. Maar ik vind dat je moet doorgaan. En ik vind dat je aanleg hebt, zei hij toen, hè, mm-hmm. voor San Antonio, mm-hmm. heeft hij toen gezegd. En het is dus dat was mijn omgeving, de schoolomgeving was belangrijk. Maar daar, ik denk dat een belangrijke voorwaarde was dat ik altijd hield van lezen. Ik was lid van de bibliotheek en noem maar op. Ik ging altijd boeken in mijn vrije tijd. Of sport, ik deed dat judo. Maar daarnaast was ik in de boeken. Dus dat heeft toch wel een rol gespeeld dat ik dus door ben gaan schrijven met schrijven. Ja. Oké. Okay. Mm-hmm. Doorgegaan met schrijven. De legend himself, Dobri, zegt er is aanleg. U bent aan de slag gegaan. En er zijn een aantal boeken uitgekomen. En ja, een aantal jaren verder zitten we nu hier. Want die bloemlezing, katibo en poëzie is uitgekomen. En aan het begin gaf je al aan van
er mocht niet over worden gesproken. Dus, en het werd afgewimpeld als het is al zo lang geleden. Maar dichters kennen dat niet. Nee. Daar bent u geëindigd. Ja. Dus dan gaan we vandaag eigenlijk verder. Dichters. En ik denk dat we dat moeten waarderen en dat moeten respecteren. Dichters zijn vrije geesten. Die zich niet, of kunstenaars in het algemeen, hè, zijn vrije geesten die zich niet laten beperken door heersende normen en waarden. Maar dus in die zin, normen en waarden helpen bepalen. En dus dichters hebben eigenlijk, als je nagaat, steeds in hun bloem, in hun bundels, thema's aangesneden. Subthema's die te maken hebben met centrale thema, hè? Van slavernij, ik heb het genoemd katibo. Ook dat is op zich een heel... heftig woord. Ja toch, want mm-hmm. als je nagaat, we hebben ook Paramaribo. We hebben Onoribo. We hebben... Ornamibo. Ornamibo. Isabi, toch? Dus die bo. Het is wel een hele... Iets. Ja, het heeft iets. Het heeft iets. Ik weet niet wat het... Ik ben niet zo kundig in de taal. Mm-hmm. Maar ik zou wel... is een opdracht aan taalkundigen... om dat verder te onderzoeken. Mm-hmm. Ik heb wel een kleine vergelijking gemaakt met Papiamento. Want in Papiamento... praat men dan over katibu en tambu. En dus dan zie je ook die boe. Hè? En ik weet niet wat die samenhang. Maar dichters dus, die hebben over geschreven. En ik was altijd het interesseerde van, hé, ik wil eens dat gaan onderzoeken. En ik moet zeggen... Het is gelukt. Het is gelukt, want als ik hier in Suriname ben... dan ben ik met name in de bibliotheek. En dat blijkt dat onze onderwijsbibliotheek heeft een unieke collectie. Van alle bundels die in Suriname zijn uitgebracht. En CCS, maar ook de universiteitsbibliotheek. Dus ik was altijd in de bibliotheken om daar onderzoek te doen. En vanuit die, het is altijd natuurlijk een persoonlijk, likes en dislikes. En daarin maak je een keuze. En eigenlijk een keuze maken... is vaak schrappen. Dus ik heb een keuze gemaakt van meer dan 67 gedichten van meer dan 67 gedichters. En daarin moet ik gelijk vertellen, heb ik ook dichters van Javaanse afkomst en dichters van Hindustaanse afkomst. Maar ook onze inheemse schrijvers. Want die zijn ook in slavernij geweest. En die hebben dus ook daarover... Hè, hebben ook Katibo gekend. Ja, ja. Maar daarnaast... er lijkt nu een discussie te ontstaan over... moet je... omdat koning, hè, koning van Nederland... heeft zijn verontschuldigingen aangeboden. Moet je dat... en er wordt gepraat over reparations. Moet je dat doortrekken naar de periode van contractarbeid. Maar ik vergelijk altijd... met Zuid-Afrika, na de afschaffing van de apartheid. Als je ook kijkt naar Zuid-Afrika anno nu, feitelijk is er niet veel veranderd. En zo is het dat toen in 1873 men begon met contractarbeid, en ook daarvoor, hè, in 1853 met de Chinezen en de Portugezen, dat er bijvoorbeeld, het was een systeem. Een systeem gebaseerd op bepaalde normen en waarden. Van hoe moet je met elkaar omgaan? Wat wordt van jou verwacht? En je kent het begrip punale sanctie. Dus punale sanctie, dat men jou kon slaan als je niet bepaalde productie had gehaald. Dat was er tot 1890, tot 1891. Dat verklaart ook voor een deel waarom er altijd opstanden uitbraken. Opstanden op Zelgenoop, op Soelen... op Marienburg, weet je? Ja. Dat er altijd opstanden waren, omdat men het niet pikte. Ik denk dat en natuurlijk is die andere kant, er is altijd verzet geweest tegen het systeem van slaven. Nee, we kennen allemaal marronage. Maar verzet was ook, dus ik bedoel, als je kijkt naar de oude liederen, daar... Minakakaforu, mikronda mede. Minakakaforu, mikronda mede. Wansi poti nefa mineki mikronda
Dat men met andere woorden, je kan wel mee knechten, maar mijn trots neem je niet van me af. Dus men was, en je kent het van dat wat we, weet je, van dat hij, ja, missa, ja, massa, nee, massa. En je keert je om en zegt, wow, fuck you. Dat is ook verzet. Period. Ja, is ook verzet. Is ook verzet, hè? Ja. Dus er is altijd verzet geweest. Ja. En dat wilde ik dus pakken. Ja, en dat is gelukt, want de bloemlezing is uitgekomen. En verschillende dichters van verschillende etniciteiten, Nederlands, Rand en Tongo, zit allemaal hierin vastgelegd. Het is uitgekomen. Waar zouden wij dit boekje of deze bloemlezing kunnen halen? Want ik heb hem nu zeg maar hier bij me. Ik heb er een beetje doorgebladerd. Zelfs onze voormalige president heeft ook een gedicht hierin. Waar kunnen we dit halen? Nog even daarvoor. Ik heb volgens mij niet verteld over dat het ook de stem van het binnenland. Hè? Het stem van de Marons, van de Okaners, Samaka, is meegenomen. Omdat zij toch wel een ander perspectief hebben als we hebben over Katibo. Mm-hmm. Maar zij, want we hebben ook over die doorwerking, hè? Mm-hmm. Van slavernij is toen opgehouden in de 1873. Ja, 1873, 1873, ja. Maar het ging door, hè? Van hoe je... En dus ik was toch wel benieuwd naar hoe denkt men... Hoe hebben de mensen, de Marons, hoe zijn ze daarmee? Wat is hun kijk op dat hele geheel? En het is een hele verrassing geworden. Mm-hmm. En de vraag over waar het boek te krijgen is. Het is eigenlijk in alle boekhandels. Mm-hmm. In Paramaribo voornamelijk. Het is ook online te bestellen. En ook zowel bij Ready Text Art Gallery. En bij Nax aan de Thompsonstraat te krijgen. Okay. En hoeveel kost deze bloemlezing? Deze bloemlezing kost in Suriname 300 SRD. En in de rest van de wereld? $20 geloof ik, of €20. Dus je moet hem gewoon in Suriname halen? Eigenlijk moet je hem in Suriname halen. Ja, moet je hem hier, als je hier bent, moet je hem hier halen. Ja. Nee. Ik denk dat uw geschiedenislessen super interessant moeten zijn geweest. Toen hij nog les gaf. Ja. Ik zal nog uren naar u willen luisteren. Want het is een hele prettige stem om naar te luisteren. Dankjewel. Maar helaas hebben we niet zoveel tijd. Nee, ik snap het. Maar voor we dit interview starten, vroeg ik als u nog uw favoriete gedicht voor ons zou willen voordragen. Finney, die schreef, Rudolf Ronald Finnegan, die schreef ooit eens, er is een grote verrader. Er is één grote verrader. De tijd. Een dolle wals die de grootste misdaden begraaft in het stof van het verleden. De grote misdadigers teruggeplaatst in de rij van de kleine die onschuldigend zijn geworden. 1863. Iedereen was er nog. De slavenhalers, de handelaars, de slavenhouders, de drijvers, koningen, ministers, dominee, priesters. Nu zijn ze allen weg, vertrokken naar hun vaderland, waar ze schuilen achter ieder gezicht of gestorven. Alleen de slavenkinderen, zij zijn er nog. Want in het hart van de tiran mag de tijd de druk verlichten. De slachtoffers blijven voor zover verminkt, voor zover verwond, getekend. Dat schreef Finney ooit eens ergens, volgens mij, moet het geweest zijn tussen 1958 en 1963. Prachtig gedaan, hoor. Oh, dank u wel. Ja. Meneer Groot, ik vond het een heel bijzonder interview. En ik ben blij dat er nog mensen zijn die het niet loslaten. Mm-hmm. Of tenminste het wel een plekje kunnen geven, maar ervoor zorgen dat de generaties die komen niet vergeten wat er werkelijk is gebeurd. En in zo'n vorm terug naar de gemeenschap brengen. Dank u wel. Ik vind het een heel compliment dat je dat zo zegt. Maar dat is de bedoeling ook geweest. Dat we praten over dingen. Ja. En dat op die manier kunnen we een plek geven. Ja.
Exactly. Hey, thank you. Nogmaals bedankt voor het komen. En niet stoppen. Doorgaan. Thank you. Yes. Oké. Okay. En jullie thuis ook bedankt voor het kijken. Vandaag was Romeo Gar bij ons in de studio. En hij is een Surinaamse dichter die een bloemlezing heeft uitgebracht. En daarin zijn er verschillende verhalen van verschillende dichters van verschillende etniciteiten die allemaal schrijven over Katibo in poëzie. Het is een prachtig boek om in jouw collectie te hebben die in Suriname voor maar 300 SRD kan halen. In de rest van de wereld is het iets duurder, dus kom het in Suriname halen. Het is een prachtig boek. Prachtige verhalen van verschillende mensen. En ik denk, of nee, ik weet het zeker, dat jij ook een exemplaar moet hebben. Dus gewoon halen die handel. Overal te verkrijgen bij alle boekhandels in Paramaribo. Dus niet langer wachten. Deze moet van jou zijn. And remember, your time plus my time is cue time. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.